Het is maandag 20 april, het is Koningsdag en de Sportcast, ja, die is er dan echt gewoon. Mij aan tafel, de man die het jarenlang haatsponsor is, /West had van Sportclub Jereveen, Sietse Bauer. Sietse op het shirt van Cambuur die Oranje vreet, opdat wij niet vergeten. Wat hast u net vergeten van het Oranje voetbalweekend? De goal van Linde. De goal van Linde. Roelof? Oh ja, die was heel fraai. Maar ik moet helaas toch denken aan die verschrikkelijke fakkels die smieten waren. Gadverdamme. Dat hast u net vergeten. Willem, door wie de strek, wat hast u net vergeten van het Oranje voetbalweekend? 90 minuten lang jonkende de koud van Vitesse en Cambuur zitten. En ik ga net vergeten hoe het Henk de Jongetje Slofsky het en met name ik Vitesse. Want er is een heel soort bad. En ik denk dat dit de rest van mijn leven net meer via de sale. En dat meen ik serieus. Het wordt een nagelnaaien en dus grootvol aflevering van de Sportcast. De fans van Vitesse en Cambuur lezen een skaat oer het oorskier van Henk de Jong. Nijtelijouters met 2-1 wonnen van de Arnhemmers. En Sportclub Jereveen kinderplayoffs haast net meer ontgeen. Dat Fortuna Sittard verslijwaard. Mijn naam is Ander Faber en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Het is Vitesse dat op een 1-0 vastsprong komt. Jawel, rode kaart. En toch maar een man minder. Ai, Fortuna Sittard komt op een 1-0 vastsprong. Ja, Ludwig van aardig naar waarom. En daar is het schot. En de goal van Ringo Meerveld. Maar het team is toch een mooi moment wezen. Het team is een keer nou nog tegen. Ja, dan gaat hij erin. Ho, de oorvierde. Mark Diemers. Oh, er wordt nog een fakkel gegooid. Jongens, welke sukkel doet er nou? Nou nog een. Kappen met voetballen. Gewoon lekker naar huis gaan. Het is Hisham Ferra, de sterspeler van het seizoen 2024-26 van Cambuur. Wat me dan opvalt, dat er nou best een liet spandoekje dan overheen rollen is. En dan heb ik toch het idee dat daar in dat vak weer wat plak vindt. Maar er komt nog een fakkel, dus ze gooien nog een fakkel erin. Dit is een mooie bal. Op Linda, ja, daar zit hij erin. En aan tafel Willem Vermeldvoort, Roelof de Vries. En de man die het groen leven grutmakken had. En daar toch de club van zijn hert stiepje koer. Sietse Bauer, welkom. Dank u wel. Eerste keer in de Sportcast. Hoe bist je opstien van de morgen? Ik heb van de morgen een sport. En mijn vrouw wie heel druk dat mijn hier net ziet. En voor de rest Ja? ik prima, ja. Dat zou ook gediend. Ja, dat is goed. We jaren wel vaker dat gasten opdrachten van hun vrouw mij krijgen. Hast u nog? ik mijn vrouw geen domme dingen zei ze. En dat is voor mij vrij lastig. Ja, ik zou zeggen, hoe dregen we dat voor die? Vooral als het noer is, hè, dan is dat voor mij wel. Maar ik doe mijn best. En, Als ik Fabio neemt van domme dingen die net is meest. ja, wij wenen natuurlijk in Lauwert. Ja. En ik ben net de grootste fan van de club in Lauwert. Dus zij is altijd bang dat er... wij hebben kantoor in het centrum en zij is altijd bang dat de raam eruit gaan. Dus ik probeer de raam te beschermen hier. Ja, het is wel een stukje boet in het centrum. En zet de Roelof wel, hij zoekt mijn kop als het misgaat. Ja. Dus de ruten van het kantoor die bleven gewoon Wij naar hopen dat Joet, dat al heel goed gaat. Maar had er echt oprecht les van trouwens, als hij jou het wennest en dat meestal het witte of zo? Of? Nee, maar wist je, ik ben een open boek, dus iedereen weet dat ik voor Heerenveen ben. Ja. En maar dat proberen we wat luchtig te houden. Maar wat kunnen we van die verwachten, Sietse? Ik heb om mij praten over het voetbal, over het beleid van de club, of gaat het alleen maar hoe Jelt? Nee, Jilt heb ik dermate weinig verstaan van. Hier sta ik mijn vrouw weer. Nee, maar ik heb wel iets van voetbal, dat volg ik. Daar ben ik druk mee. En het beleid van de club heb ik net zwonnen met de meisjes. Ik heb misschien wel mening hoor, maar dat is wat oors. Ja. Dus, die mening die komt Griff nog voorbij in de uitsturing. Het wordt een drokke uitsturing, want het gaat net al in een goede play-off koers van Sportclub Jereveen. Het gaat over het afskiën van Henk de Jong. Het gaat over de veiligers bij Cambuur van Zels. Haatsponsorskip bij Jereveen. Een drukke uitsturing. Ja. Maar je weet, we beginnen natuurlijk... Ja, maar de stellingen. Bij de stellingen. Ja. Tuurlijk. Van Zels. De eerste is voor Willem. Zonder het uitvak om te passen, kan Cambuur de Eredivisie net in. Ja, dat is wel heel stellig. Zonder on te passen kan ze net in. Dus ze moeten hem onpassen. Ze moeten hem onpassen dat de Eredivisie ingaan. Ja, dat vind ik, ja. Ja, dus. Roelof, dat Cambuur mij Dennis Reus nog een assistent-trainer helpt, dat begreep ik wel. Ja. Ja. Sietse, ik wil de komende jaren meer budgetten voor Sportclub Jereveen. Als dat, ja. Ja, heel goed, duidelijk. Roelof, Robin Veldman schat de kans op het helium van Europees voetbal op 24%. Ik denk dat het grutter is. Ja, zeker. Ja, tuurlijk.
Alleen nog maar jou, nota. Willem, Henk de Jong kreeg het afskiën dat te verzinnen. Nou, dan zit ik nou nee. Zei je toch nou nee? Daar komen we op waarom. En de laatste van Sietse. Ik ben dit seizoen als onderdeel van Volcom een grutske haatsponsor van Heerenveen. Jazeker. Ja, want het is alle wedstrijden wel bijzonder om, Volcom op het shirt te zien. Het collectief beste onderdeel van Bist. Ja, ik vind dat wij met het collectief iets heel leuks doen. En ik vind Heerenveen echt fantastisch. Dus en die twee dingen combineren, dat is voor mij... Maar zo mooi dat je me vol mee ophouden. Ja, wij horen ermee op, maar dat het oren redenen. Hè. Ik ben net alleen nog in de Volcom. Nee. Hè, dus, en trouwens, ik vind het een heel verstandig besluit omdat het waren. Hierna ik eerst dacht dat we het niet waren zo. Het nog twee niet in. Waarom is het een verstandig besluit? Nou, omdat wij de naammodel zetten hebben op een manier zoals wij hem hebben hoeren. Wij zijn uit niks begonnen bij een groep ondernemers. En dat wordt nou groter en wij krijgen de naam een beetje steen. En daarom heb ik besloten om dat niet te verlengen, omdat we daar nog wat meer rugbaarheid aan jou worden. En we willen ik net fut bij Heerenveen, dus we willen graag bloeien, alleen nog wel op een iets minder prominent plak. Ja. Maar wat ik heb heel vaak de vraag, wat is nou Volcom? En dan kan het eerlijk zijn, kijk, het moeilijk uitlezen. Ja. En haast het mij wel een figuurlijn. Ik vind het zelf ook lastig. Ja, En de oren, oh. Nee, maar wij zijn een groep ondernemers en wij willen eigenlijk de economisch in Friesland wat stimuleren. En dat willen we eigenlijk vanuit een... geen eigen belang, dus er mij vooral geen eigen belang bij zitten. Daardoor we stappen een beetje heel in het pad. Maar daarnaast wil ik een hele grote dingen doen waar mensen bij geholpen worden. En dat kan van alles wezen. Dat kan jonge ondernemers wezen, dat binnen de buitenlandse studenten, dat binnen mensen die hier wat brengen komen. Zeg Maar wat helpt het dan om op het shirt van Heerenveen te staan? Nou, omdat ze eigenlijk de namen eigenlijk op een gegeven moment zetten was. Ik naar overheden daar, hè, maar je moet een beetje serieus worden. Ik heb op een gegeven moment een naam worden. Ik heb met mijn GroenLeven toen zijn. Hebben wij direct de handel uit het veen kregen, nou weet ik net. Alleen de best wel direct een serieuze partij. En dat is natuurlijk mijn Volcom XA. Ja, een van de drukheden, wiest mede-eigenaar van GroenLeven, als je onderdelen heeft verkocht. Als nou oren, bedrijven en mij ondernemer, een van de fjouwer starters van Volcom. Dus hier nog 3 oren bij. Hoe groot is het intussen eigenlijk, Volcom? Nou, we hebben nou een groep mensen. We denken dat we nou met een half 12 binnen. En wat wij eigenlijk willen is... misschien want het uitlezen is moeilijk, maar eigenlijk vinden wij een beetje dat wij met Friesland wat het Calimero-idee hebben. Van, wij zijn Leeds en de rest is groot en dan kunnen we niks bereiken. Nou, we denken als we nog nationaal binnen, kunnen we misschien wel dingen bereiken. Nou, en daar mag iedereen bij en iedereen mag daar zijn eigen input. Alleen dat je moet ergens beginnen. En er zijn natuurlijk een hele protte clubjes. Maar wij hebben eigenlijk wat oors ingericht. Dat gewoon zeggen van, wij pakken structureel punten aan waar we wat mee kennen. Dat jouwt een goed gevoel. Maar dan haak ik er vlot even in. Maar dat? Ja, maar permissie van de presentatie? We gaan aanzien terug voor Volcom en het haatsponsorschip. Ja, dan maakt al aanzien wel iets van zenuwachtig. Hij begint te glunderen. Dat wordt gevaarlijk. Nee, Pak de bielen er maar bij, Rolof. Helpt het als je haatsponsor binnen dat voor het eerst zo'n lange tijd het voetbal echt goed is dit seizoen? Er is wel een hele positieve sfeer. Ik weet niet dat direct. Ja, ik denk dat het helpt. Want als alles positief, dan is alles positief. Dus dat denk ik wel. Ik zoek iedereen die een luistert adviseren om hoofdsponsor te worden. Dat Volvo, maar krijg ik een aangeld voor. Nee, dat is ik zei. Alleen, ik geloof wel dat het is. Het is een positieve sfeer en dat jouwt natuurlijk plezier. En dan heb ik altijd meesten maar in de box en die ervaren dat ik. Dus dat is wel leuk. Hoe goed Roelof wie Heerenveen Fortuna Sittard toch nog sneu? Nou, eerste helft net geweldig. Fortuna spelen goed, een goed plan. Is ik net een minder ploeg. En Danny Buis, dus je weet, je steent in een stabiele organisatie. Ja, vreeds in het pasmoment. Hier met nog maar Robert Veldman hoe zou wat ik voorkomen maar is achterkomen. En jij wil net 12 minuten stiert 1-0 van Fortuna Sittard. Wat ik wel heel knap vind van deze ploeg, en dat is het verschil met Vlinier bijvoorbeeld, of de Aroen hier misschien wel, dat er echt karakter in zit. Dus ja, kwalitatief is het alweer even een tikje beter dan Vlinier. Kees van Wonderen zei dat Vlinier hier ik nog aan tafel van ja, er zit nog wel wat meer kwaliteit in dan toen ik het zie bijvoorbeeld. Maar ik ging vroeger maar Vlinier toen hij er nog net ziet. Maar er zit een karakter in. Dus reactie naar die in je 0. Want de eerste 10, 12 minuten weer net zo goed. Dan hij groeien ze staan gewoon in de wedstrijd. En de tweede helft wien ik echt wel een stuk beter dan Fortuna Sittard. En sleepten ze de overwinning ik nog terecht over de strepen. Hier hoe mooi is het dan dat krijgt Marcus Linde de winnende maakt? Ja, hier aan de 1 heeft gescoord. En hij werd een beetje pest. Pest? Ja, ik maak je me wel wat zwaarder. Troch Robin Veldman. Troch Veldman? Ja. Want ik zie de wedstrijd te zien natuurlijk. En nou, Veldman die wie wel heel enthousiast en maken een bepaald gebaar of zo naar Linde daar wat wie dat kreeg. Ja, dat gaat er dus om dat hij tijdens het
tijdens wedstrijd te meer scoort. Maar ik tijdens de trainingen kan hij wel wat meer scoren hier veldmaats in hem zijn. Dus hij neemt hem dan zo nou en dan ik wel. Ja, hij had de non-flying Dutchman, maar dit weer de non-scoring midfielder. Zo neemde hij hem zo nou en dan wel. Dus de niet scorende middenvelder. En dan zit hij hem een beetje te treiten. En hij scoorde oude week op de training en dan doen hij weer even naar thuis. Kies wel scoren. En nou scoorde hij dus eindelijk tijdens de wedstrijd. En ze vond die link meteen wel eens maar de non-flying Dutchman. Doe maar, Want Griek, ja, die goal tuurlijk. weer natuurlijk een parodie op die goal van Dennis Bergkamp in 1998. Even de baltje tussen de... Vies dat ik een beetje onder druk? Liets beetje. Het weer een prachtig doelpunt. Jij liet dat voorop Maar staan. ik hield het toch even mijn boer Malinde. Yeah, I don't know. I was really surprised by myself, to be honest. I never scored, but it was a really good first touch, and then I was free, and then just tried to get it on target. And I think Instinctief. I don't know what it was, to be honest. I just took the touch inside. I was free on goal, and then tried to get it on target, and it was a goal. So I was really happy with that one. A colleague of mine was talking about a goal of Dennis Bergkamp during the World Championships '98. Do you remember the goal? No, I don't remember, but I just know the player, and I really know that I'm not. You can't put my name into his name in the same sentence. I think that's way too much. But sorry. no, he's way too. It was a great goal, Marcus. The goal was okay. The goal was really good. No, it was not okay. It was a great goal. That was a really good goal, so I'm happy with that. I'm really happy with that. Hij is beskierd, Ja. Marcus Linde. Ja. Al weekend je had hij bij de uitblinkers van Heerenveen. Maar nodig is ook belangrijk bij een goal. Wat denk je nou, Sietse? Vertzinwürdig het hij het meeste kapitaal voor de club? Oeh, dat weet ik niet. Ik denk dat wel dat er een potte kapitaal voor zijn, want hij is echt heel belangrijk. Hij is nog jong, dus, maar daar herinnerde er nog een keer bij. Ik denk dat wij toevallig hebben laatst bij een per maanden hebben we dat even analyseerd, maar wij denken dat er misschien wel zo'n 8 spelers binnen die heel vertzinwürdig op dit moment. Ik weet hoe hield, hè? Maar we dan net die vrouw vregen? Nee, maar met voetbal in het ze krijgt wat minder verstaan. Maar Je vult ook goed door. ja, wat dat betreft wel. Ja, wat dat betreft wel. Of is, Just er dan naar de spelers of denkt ze dan voetnouders, wat smiet dit op? Nou, wist je, dat komt wel een beetje. Omdat ze met Heerenveen natuurlijk weer wel een beetje in het rare hoekje zitten. Hè? Maar ik heb wel het idee dat wij nou net per se hoeven te verkepen. Dat we echt bouwen kennen. En ik heb het idee dat Johan Hansma die visie heeft. Dus maar ja, we hier krijgen horen een jongen die de blessure hier. Nou, dat ben een jongen die een fantastisch, die eruit ging. Die had een fantastisch seizoen. En ja, Rivera doelstand op. ja, maar hoe houden ze dat vol? Dus ik denk wel dat daar animo voor is. En ik denk dat je Heerenveen dat wel onderdeel van je club is. Hè? Dat je spelers verkepen bent. Wat ik Mooi, zo ik Rolof, rol dan- Linde of toch Trendsco de meeste weerde? Nee, ik denk Trendsco omdat onvallers wordt algemeen meer opsmieten. En die had natuurlijk hele goede cijfers op dit stuit. Maar 12 doelpunten nemen we in Holland. En ik stuk 8 assists of zo. Dat is een statistiekenmandje. Zeker. Ik heb een mooi statistiekje trouwens. Ik had er ik in. Nee. Gaat het door het puntenaantal? Nee. Ik had er in een puntenaantal. Die wil ik er dus in smieten. Want is het helemaal opvallen dat Heerenveen nou al meer punten had als vorig jaar. Ja. Het idee voor. Ja. Want ze had 47 punten. De laatste keer dat ze zoveel hier weer 50 punten. In het jaar 2014-15. Lodewegers. Alle vierlien. En ze kennen er nog 56 hel. Ja. Ja. Ze 3 keer winnen. NAC, Volendam en Ajax. En dan komen we uit op 2000. Wow, maar Ron Jans denk ik. Nee. Nee, dat... Vernuiver me al. Want daar is er nog bio bij. Maar het is Marco van Basten. Ja. Ja. In 2013 en 2014. Vierde werden we toen van mij. Ja, zo'n 50 punten. Rolof, kist dan mij die statistiek hier nog hoe hinnekomen? Of? Ja, Heerenveen is de ploeg in de Eredivisie die maar PSV en NEC, maar de meeste doelpuntenmakers. Linde, wie je noemen Santje in dit seizoen, tel ik de beker er wel bij. Maar dat vond ik wel een bijzonder statistiekje. Ja, een teken dat er net echt een uitsprutsen topscorer is. Nee. Wel meerdere spelers die het scoren. Daarbij ken je ook de vergelijking met Cambuur meidje. Die had het eigenlijk ook. Had je toen kapitaal ha en Cambuur, het kapitaal van die club, dat zit denk ik benammen in het verbetering van het uitvak de komende man. Ja, daar gebeurde weer nog. Wie de tweede keer dit seizoen. Want het wie Vitesse dit keer op beziet bij Cambuur. Zijn dat uitvak, de horen wie ADO Den Haag zelfs in november. Dat uitvak dat is ontworpen als een gastvrij uitvak. Want ik had zelfs met de Graaf contact van hoe je hier op waarom, wat er al gebat is. En dat uitvak dat is bouwd als een gastvrij uitvak. Dus het is best wel een bijzonder uitvak. Want je komt er dan, je zit er nou net deun efter de goal. Maar je ziet een heel soort. In vergelijking met Volendam, NAC wordt wel het aquarium naam. Heracles is nog minder leuk. Heracles is drama. En Cambuur zei, dat willen wij per vast net. Wij willen een gastvrij uitvak. Dat mensen een geweldig uitshow gaan. Dat het ik libbert om de supporters van dat Cambuur een gastvrije club is. Maar kan de club dat nou nog in stand houden? Nood het voor de tweede keer dit seizoen dus misgeeft. Ja, en dat je aast niet nog naar de eredivisie ging. Waar Ajax, Feyenoord, nou de derby komt er nog bij Sjen. Wat er al bij Sjen komt. En ik wie dus wel benijd, ik ben Art de Graaf. Van hoe je nou waarom?
En stiest heel eerlijk zijn om met plastic de wanden bij die hand op het moment dat ik daar bel. Want ik bel hem dus nu in de midden. Ik dacht, hij stiet er om aan zijn wand om de boel dicht te zetten. Hij zei, nee, dat weigeren wij echt. Wij weigeren te capituleren voor, zat hij zelf zei, ik citeer, een stel idioten. En wij willen gewoon dat gastvrije uitvaak houden. Er hing je netten aan de zijkant, dat wel, aan de voorkant dus net. Maar ja, je had jongen, die netten horen net alles in. Dus de supporters die jonken dat uitvaak zien, die kregen een vuurwerk op haren. Maar is dat dan net een middelvinger naar je eigen fans? Want die hield hij de dupe van, ADO en dus nou ook Vitesse. Want die krijgen het vuurwerk naar een Ja, die krijgt vuurwerk op haren. Plus daarna kennen ik dus blijkbaar supporters van het ene vaak naar de oren komen en daar bij het uitvaak heel makkelijk komen. Dat wie bij ADO Den Haag nog slimmer als nou. Dus dat is wel de vraag. En ik denk heel eerlijk zijn, ja, het is te graaf, het spiet me zeer, maar ik denk dat Cambuur er echt net om komt om Savisa de zijkant heel dicht te maken met plastic en misschien de voorkant maar netten toch dicht te bouwen. Want als er hing je wel netten, hè? Maar als je zoals hoe die fakkels, dan denk je, er hing je in je netten. Maar hoe ken die fakkels dan trolley netten? Hè? Ja, die kent, ja, zo'n net is dat is wel gauw op te lossen, toch? Een net is per definitie maar gotjes, maar ik zo'n sinds een maatje gotje liedje. Ja. Maar ik vind dus ik de vraag, hoe krijg je het nou binnen? En ja, maar dat is een vraag slaagt het meestal altijd. Die vraag is hoe die raad zou je te graven. En dat kerst honderden keren, want Sietse begint ik al te knikken. Die weet wat die denkt. Ja, er misschien zelfs Jossen te wezen, waar in de zomen van de dingen is dat ding verstap je kerst. Hè? Dus, ze stoppen het ik wel weer, dat zien er net kind. ook. Ja, oren plakken. Ja, dat wist ook nog. Nou ja, sorry, ja, ik ben er niet fan van, maar het hoeft voor mij ik net. Nee. Maar ik hou van beveiliging bij. Ik heb wel eens mijn veiligheidsbedrijf onder de sputsen. En die vertellen dan wel dat bijvoorbeeld bij Ajax vaak na de wedstrijd heel volle condooms voelen worden op het toilet. Maar oftewel, ze stekken dus het in de kont. Zo goed dat ze er dan nog even een condoom om doen. Ja, dat is wel hygiënisch. Nou, ja, want dan nee, maar het is toch echt bizar. Maar en mijn vrouw zijn er maar geen domme dingen. Ik zie het. Zegt uit Roelof. Ja. Wat vies jou, Roelof? Maar kan we je wat ontwan? Ik vind het heel mooi, de win van Atte Graaf. Want ik ben wel een fan van normaliseren. Als je zelf gasvrij bent en normaal gedrag vertonen naar je gasten, dan krijg je het vaak ik weer waarom. Maar vaak jouwt dan on dat het net altijd gebeurt. Dit ben extremen met ADO Den Haag en Vitesse. Ik verbaas me wel hoe dat die netten dus binnen dat sta ik gewoon doorheen. Ik gooi ik denk ja. Lever ging je helemaal geen netten meer op, maar dat maakt denk ik wel echt hoors. Vooral als je aast Heerenveen, Ajax, Feyenoord, Go Eagles, Zwolle, ADO. Ja. Neem al die clubs maar op. Ik vind dat Cambuur er ik echt van beter van zwaar je, maar dat een stukje weer waarom. Vitesse begint, hè? Die gooit echt fakkels in het vak van Cambuur. Wat echt een verschrikkelijke Mongool. Echt ongelooflijk dat je dat, wat mij betreft, echt voor de rochter gevangenisstraf. Ja. Nee, maar dat is wel een hele belangrijke nuance, want daar begint het wel mooi. Vervolgens komen de supporters van Cambuur, of hoe je ze nemen willen, kunnen wel helemaal naar de orenkant van het stadion komen. Ja, dan denk ik, hoe volle beveiliging zit er nou op? Ja, dat gaat in ADO natuurlijk ook al mis. En ook hier het vooral echt boeten het stadion mis, waarin de ME ingrepen maakt, charges. Maar dat vind ik dus heel belangrijk. Dat hield net alleen nog van Cambuur, die hield voor alle clubs. Ik weet niet hoe volle beveiliging erin zetten wordt bij wedstrijden als Heerenveen of bij Feyenoord. Er moet meer beveiliging inzetten worden. Als wij het als clubs, KVB, OERIT, politie, net serieus nemen, wat het doffe nou, dan kunnen we gewoon elke keer zitten te klaaien en te crimineren. En we zeggen, we moeten gewoon geen supporters meer meenemen. Dat vind ik echt zo'n nozel, vind ik dat ik altijd alsof dat de oplossing is. Nee, we moeten het serieus nemen. In Engeland, Duitsland, België nemen ze het serieus. Zit er volle meer politie op, volle meer beveiliging. Er is een evenement in Nederland waar samen relatief beveiliging en politie op zit als bij voetbalwedstrijden. Meer politie en begeleiding erop zetten. En dan kunnen we er ik voor zorgen dat we die ploegen meer uit elkaar houden, normaliseren. En dan kun je het ze staan gewoon. Kijk, als in Engeland en Duitsland, ik rustiger bij en roende wedstrijden. Maar ziet ze nou best al 38 jaar seizoenkaart houden bij Heerenveen, vertelde correct. Wist toch nog hoe het ging toen Heerenveen naar het Abelenster stadion tag hier? Wie deze problemen er toen, hè? Nou, wij het Abelenster stadion, voor zover ik dat wie wij het eerste stadion zonder hekken toen. En dat wil Riemer heel graag. En daarom hebben wij die graag, daar zeuren we nou wel eens op. Maar dat wie toen eigenlijk het mooiste, hè, wij in een stadion zonder hekken. En alleen wij werden toen als Noord-Utrecht helden. Ik was toen een Noord-supporter. Hè, dus toen gingen we... Ik heb dat eerder verteld, maar toen... Het domste wat ik niet in die mijn seizoenkaart op zijn uit protest. Nou, toen moest ik sponsor worden op mijn 18 om die seizoenkaart erom te krijgen. Want er was geen plak meer natuurlijk. Dus eigenlijk uit Noord sponsor worden. Dat is nooit weer verloren. Maar ja, dat bloed wel. Ik vind, wij waren lessen in Liverpool. En daar zit de Paris Saint-Germain. Die man wie echt fanatiek. Maar
ik denk ik dat als er een bepaalde uitstraling hebt, dan krijg je dermate prot respect dat er ik respect waarom komt. En ik denk ik dat je dat bouwen moet. Hè. Ik denk als je als Cambuur zei, wij willen heel gasvrij wezen en ze bloeien dat volhouden, dan dat ik alleen nog, dan bloedt dat ook met ik lukken, want dat wordt ook met ik zijn ervaren. Alleen nog, daar zit er natuurlijk altijd een peer tussen die gewoon echt filmen. Ja, hoe pik je die eruit? Dat is het probleem. Maar ik denk dat Dat begint ik nevens mij toch dat ik serieus te nemen. Ja. Want die mensen in dat vak die fakkels afsteken, die kist natuurlijk monitoren. Ja. Die zitten echt net... Hing je toch horen camera's? Ja, Maar die weet- vakmutsen op, ze dat onder de spandoekje. Er ging een Maar spandoekje omheen, zo hoe dat hele vak heen. En toen dacht ik al, dit gaat mis. Tot een paar bivaksmuts op en dan wist ik ja, maar ze doen ik weer aan, hè? maar En dan 24 hingen Helene- hoe camera's, dus kist gewoon Ja. pakken. 24 Helene hebben we bij het Veen gewoon zijn groep, dat namen de Astrid man. Ik weet niet precies dat zei mij even voor. En als er dan wat onder weer, dan kwam er gewoon een groep mannen in de Die lossen het dingen. zelf even op. Helden dat even uit. En dan stond er hier weer een van de trappen struikelen. Maar wij hier zien dat krijgen we door. jongen. Ja. Dat, Dus ja, ik weet het, maar de oplossing is, de oplossing lijkt moeilijk, denk ik. hoe we het voetbal willen, want daar hebben we het al van de weekend natuurlijk ook wel over dat als een nachtkeers uitkeer, wie het voetbal vreet een beetje beter. Het wie een stukje beter, want ik had dus echt de dag van mijn leven gehad. Ja, Maar dat- eerst even over het voetbal. Ja, hoe Ja. alleen nog het voetbal? Ja. Nou, dat vind ik dan wel jammer, want het voetbal kon eigenlijk toch helemaal nergens meer door. Nee, weet Het niet. gaat al drijven. Vitesse wel. Ja, voor Vitesse dus wel, maar toen kwam ADO Den Haag dus ik al gauw op voorsprong, want die ging dus dat bizarre scenario dat Den Bosch verliezen moest. Wie ik mooie beeld, ADO Den Haag scoorde en Den Bosch juichte, dat is grappig. Maar dat ging dus uiteindelijk helemaal nergens meer door. En ik vond nou net ook zo van, goh, wat een hoogstaand voetbal heb ik nou, weet je, jongen. Het was wel ietsje beter, dan het van. En dan zie je misschien ook wel een link tussen het gedog op de tribunes en het gedog op het veld. Want het wie op het veld ook gedonder, toch? Ja, maar dat hier ik meer te krijgen mooi de duck-out van Vitesse. Dat vond ik wel zo'n bijzonder fenomeen. Want ik zie dus wat niet- vertel, want dat heeft Ja. u ze helemaal lekker, ik man. zie- ja, nou ja, ik zit hier dus al 2 dagen en ik denk, oh mooi, ik heb die sportkaart, jongen. Even ter duiding. Hij net heel veel het hier, hè? Wel een beetje ja, tempo. nou, oké. Wij mochten Henk de Jong volgen. Wij mooien gewoon mooi helemaal neer van ESPN. We mooie interviews van naar de tijd en dat is het. Maar wij hier bezocht om toch Henk de Jong volgen te kennen. Want die had 40 jaar lang een statuswest in het Friese voetbal. En daar is grote vernuivering, zei ESPN, carte blanche, jullie mogen alles. Gaan maar volgen. Dus ik zie Jonk in de dugout van Vitesse. En daar volgen wij Henk de Jong in wat er al gebeurde. En ik zit met mijn telefoon, want op het moment dat wij beelden maken, stuurden wij die terug. En die plaatsten wij hier op internet socials. Dus ik ben helemaal verdwaald in mijn telefoon, maar hier appen op de redactie hier. Hè. Die en die beelden komen er aan. En in één keer, bam! En ik schrok me helemaal kapot. En Bij ik. ik zeg om, ja, daarom even anseneren. Maar ik zeg dus omheen. En ja, wie die keeperstrainer van Vitesse, die weer die dugout van Vitesse ontslopen. Die zat je in dat ding om te slaan. Nou, Henk de Jong, de keeperstrainer. En op een gegeven moment mijn cameraman en ik zeg van, wat gebeurt hier, jong? En dat was dus ik de reden dat Henk de Jong uiteindelijk Gio pakte. Want zij binnen, nou, denk ik, in minuut 20 begon ze. Minuut 15, 20 was het zo. Dat liep erop op een gegeven moment tot het spoor een beetje. In minuut 20 begon die keeperstrainer. Dus ik zat het wel aan. Rudy Gereem zelf, ik, en zijn assistenten, de trainer. En ja, die zijn al even van, we dagen Henk de Jong in. En op een gegeven moment, voor Henk, zelfs Henk... Zijn ze dat? Die het altijd, nou, ze kwam met gebaren en mooi Tomke naar beneden hier. En dat was Rudy Gereem die hier nog een Ja. flesje van Henk de Jong meenam Dat voor de wie- wedstrijd. ja, Na dat- de wedstrijd kroepen ze elkaar. Dus ik heb net het idee dat er iets van verrouwing ziet. Maar dat weer dus mooi, want gewoon wij zit Roelof ziet dus die de radio verslaat, die zit bovenin. Dat zitten wij altijd. En dan just dus die beelden, die just. En dan denk je, nou, dat zit allemaal wel prima. Maar als dus Jonk die dugout zit, ja, dan krijg je wel een oorbeeld van dit alle geheel. En ja, Henk de Jong, die altijd immer kalm bedoelt, die sprong er op een gegeven moment bij op. Want die kreeg er dus een gele kaart voor. Die zei op een gegeven moment, stop dat. Die wie er echt klaar mee. Maar het wie heel nuver. En dus zag ik bij de stelling dat dit een smet wie op het afski van Henk de Jong. Wat die ontwaan wie in, ik heb geen idee. Nee, dus net alleen nog de fans, maar ook, nou ja, de technische ster van Vitesse hun best wel misdroegen. Ja, en dat sloot dus op de spelers. Ja. Wist wat Diego Simeone doet, en mocht ik heel bot ontdenken bij Atletico Madrid. Op die manier, dat die zei ik. En ik elke niet in. En gewoon opfokt en niks wie goed en alles wie verkeerd. En ja, wat er onderhand. Ja, er is natuurlijk een heel soort onderhand, maar dat kan er alle keer even naar boppen. En daarom weet ik fut en dadelijk zijn giele kapen. Maar toch de mooiste dive van je leven. Jongen, Ja. dit is toch geweldig? Oh, Ik heb- Ja, want ik heb- dat ik heeft vind het wel sneu eigenlijk- van die vrouw trouwens. Eigenlijk van Van die dochter. een oeren voor de wedstrijd. Zo, sorry. Ja. Oren. Lekker Roelof. Collegiaal. Nee, ja, maar dat komt. Ja, nee, doe maar. Maar Ja? Mag hoor. Ja, wacht even jongens. Ja, wist je...
Hij is uitwinnen, hè? Oh, gefeliciteerd, daarom jongen. iedereen Dat is wat fantastisch. tegen Zullen we ja. melden? Ja, moest het nog even. Ja, mooi hè, Jokes. En hij heeft een dochter gekregen, dus daar heb ik Kijk, even misverstand. Mooi, leerfamke, hè? Hij begint te glunderen, hè? Ja, hij is maar goed. je zegt- Mooiste daar van Willem. Ja, Ja, Grut. ja. Mooier als... Nou, hij dus net. Jonk in de dugout van nog Vitesse één zetten. dugout. die Vitesse zitten. Maar Willem, daar had dus die hele Henk de Jong eigenlijk deun volgen. Dat bist hem net uit het eerverlen. Wat wie nou voor die het moment dat hij het meeste bijbleun is van die hele Joen? Na de wedstrijd, of eigenlijk de wedstrijd werd voor het tweede keer staakt, toen we lang onduidelijk lezen we het nou helemaal stil of gaan we alsnog terug. De gong supporters het stadion uit, Vitesse wat leger om het vak. En toen kwam Henk de Jong weer om en die ging daar zitten op zijn tribune, op zijn dugoutstoeltje en die ging daar wachten op die huldiging die de letter krijgt. Jongen, dat vond ik zelf wel heel aandoenlijk, want in je zo'n grote status in het voetbal en toen ziet het daar wat alleenig. Maar toen letter kreeg hij alsnog zijn huldiging. Hij mocht naar zijn vrouw die daar op de middenstip stier met de band. En toen hebben ze nog een rondje die voor de supporters. En dat wie vanzelfs misschien wel een goed makertje. We hebben ook Henk de Jong zelfs door hem voor de camera gewoon vregen naar dat Oski. Ja, dan bereikt hem, hè, als het dan hinder is. Maar zie je niks verteld die doorrakken. Ik zei, eerder wil wat regelen. En toen zei nee, ik weet ook niks, zei Diana. En de band had niks zijn. En dan is net niks verwachten. Ik hier wel iets verwachten, maar net dat... Zo krijg je een beetje naïef, denk ik. Henk. Volle wedstrijd. Nee, dat snap ik wel. Ik hier wel wat verwachten, maar ik hier net verwachten. Dat, Diana zei ik ze meer, hè. Ik weet net dat er wel wat gebeurt. Die doorrak, die had me gewoon te pakken. Man. Dan kerst dus mijn haar in het veld op. Ja, dan just haar on. Hoe is dat? Ja, dan breekt Steven. Hè. We hadden zo'n proto mij maken samen. En ze had altijd meer, ik wil relativeren in ding. Hè. Dat ik zelf was stil weer. En dan zei Henk, nou, vertel me maar wat er is. En dan praat ik er een weekend ik weer kwijt. Hè. En ze is echt een steun en toeverlaat voor mij. Hè. Het wie inderdaad een heel mooi gezicht. Diana en de band die het in de middencirkel stieren. Cambuur is nog klaar met de competitie. Hoe zullen nou de komende weekenden van haar uit? Want hij is op vakantie. Nou, nog een beetje U-trainen. En dan komt vanzelfs de huldiging op 3 mei bij de Oldenhout. Dat is... 12 uur begint er ongeveer en 6 uur houdt er dan weer op. En tussenin zit er nog een busrit die overigens 3 kwartier in rooster is om van het Kooistadion naar de Oldenhout te komen. Dat is een ritje van een 10 minuten, 15 minuten ongeveer. Zoiets, 20 misschien. Kom on bij. Maar ze had behoorlijk langere lutsen, dus ze dachten dat kunnen we broeken. En daarna Ibiza en dan is het echt sloes, want dan is het seizoen voorbij. En dan is het mooie, het is voor Cambuur ik wel snoffelijk, want dan is hij mooi het seizoen al klaar. Ja, Geen play-offs en dan daar rieden op het nieuwe seizoen. ben we net wend. Jereveen spelen nog 3 wedstrijden. Minimaal 3 wedstrijden. Hopelijk nog 4. Want dat zou betekenen dat ze de finale om de play-offs heljen. Begint de play-off vorm, ziet ze bij Jereveen nog wat te komen in die negen? Ja, ik denk dat zij... ik denk dat ze er 4... Ik denk dat ze er echt 4 spelen. Maar van mij binnen ze goed. En we spelen de laatste wedstrijd thuis Ajax. Dat is natuurlijk een fantastische wedstrijd om op te laden naar de play-offs. Dus ik denk... en ik denk zelf, en ik weet eigenlijk net het programma van Ajax, dat wij best nog wel eens om het plakje maar Ajax spelen kennen. En Zo'n punten is het god nou, 3 wedstrijden. Dus dan maakt Jereveen alles winnen. Jereveen wint de komende 2. Nou, en dan met Ajax, dan gaan we de Sjen. En ik praatte met Robin. Maar Robin zei, als wij Ajax de laatste wedstrijd thuis krijgen, dan pakken we ze. Ja, Hè? ja. Dus, Of de Ajax PSV is het nog? Komend weekend, PSV zit nou op Ibiza. Die PSV net voor het jaar. Nee, dat liet mij net. Nee, maar goed, die zit nou op Ibiza. Ja, maar Dus dat is alleen maar beter van. zwieren voeten. Oh, beter. Ja, als ik Joey hier, dan Joey die zei, jongen, we moeten even opladen. Dan Teambuilding. Ja, zeker. Ik was nog altijd in contact met Joey, Ja, Joey Veerman. ja, wekelijks. Oh ja? Wekelijks, ja? Ja. Hoe dat? Nou, gewoon Joey is een mooie kerel. En ik ben voetbalgek en hij ik. En, dus we hebben een protte contact daarover. Ja. Ja. En wie gaat het dan al eens hoor? Nou ben ik benieuwd. Ja, nou ja, van alles. Hè. Joey zien oranje perikelen. Ja. En, Hij is er helemaal clear, maar Klap daar even door de squad. Ja. Ja, zeg even wat het even vindt. Ja, Joey versteert niet in vriezen. Dat is het geval. Nee, maar Joey is daar wel een beetje clear mee. Hè. Ja. Dus er werd een prot door hem zijn. En eigenlijk net aan hem vregen. Hè. Dus ik zou bespreken. Dus in de meeste zin praten dus met hem over. Hè. Dus hij had daar wel niet in over. Ja. Maar nee, maar prima. Gewoon een mooie kerel. Een prot, het voetbal met name. Ja. En Joey is echt een liefhebber. Heel pro de meesten denken, wat je ziet is wat je get. Het is er zit niks in Spaans aan. Hè? Dus, Een echte Volendammer. wat en dat echt een allemaal- Volendammer. Ja. Hè? Dus daar hebben we het wel zo. Dat is leuk. Met het eigen op die play-off farm, Roelof. Kunnen al wat zissen hoe de blessure van Max Sans Rivera? Ja, vanmorgen nog even contact met hem gewoon. Hij viel hem beter dan Juster naar de wedstrijd. Het is even een afwachtje, want het liep het een klassieke hamstringblessure. Vaak is dat af jou, dat zij is wegen
uitschakelen. Ik denk het een beetje van of hij echt squat is, of een liedskwarke, of een verrekking. En ze zullen waarschijnlijk morgen of overmorgen dan Channel zijn scanmatch kennen. En dan kun je ze meer beoordelen in hoeverre hij er echt een skofke uitlaat. Zoals hij nou Volendam, dan een week later NAC, al bij de uit. Dan die laatste wedstrijd thuis in Ajax. En dan de Toonsjes en Snijds hadden ze dan de play-off wedstrijd. Dan had je dus eigenlijk liet ze fjouwe weekend hij de laatste wedstrijd. Nou ja, als je dat wordt wel krap. En dat is wel spietig, want hij wie wel in de farm momenteel. Hij begon te zeggen, ik wil weer aardig de bal. Nou Luca Ooyen. Het is ook wel leuk voor hem natuurlijk dat hij in de kistje aan lid Het is toch een wonder dat hij nog rennen kan. Want leer eerlijk wezen, die uittreding van Pinto. Ja. Je kent hem Jan? Vond je hem dat reden net? Ja. Ik denk dat die jongen net meer voetbal is. Als de aanklagers in werk doet, dan wat ik de laatste strijd net meer. Ja, dat lijkt mij ook. Ja. Pinto. Ik zie het voordat ik bij de commentaar wist. Ik komt erin slijden. Dit is reed. Ja, dat zeg ik. Maar het is goed dat we de fut nog hebben hier. Want dan er al Ooyen vond ik zelfs net heel succesvol. Juster. Ik dacht zelf nog waarom net Gurbus. Nee, Ooyen zit in de hiërarchie wel een beetje boven Gurbus. Gurbus is echt wel een goede voetballer, maar hij is dan wel heel jong. Volgens mij is hij nou inmiddels kreeg jongetje, denk ik. Die mag nog groeien. Orenspieler die ten een aantal keer op de groen lijn. Joris van Overheem, valt dat een beetje daar? Ja, dat is waarschijnlijk zo'n klassieke paardenkeuswest. Zou je dus dan echt een beetje een tik op zijn bovenbeen, bopperskonk. Een knietje, ja. Dat is altijd. Ik wil even een oude wachtje, dus dat zal waarschijnlijk een kwestie wezen van ijsbad, ijzen en koelen en dan hopelijk Joert of Moon wel wat trainen. Maar dat liep het wel wat mooi te vallen. Hey, maar Rolf, dat is een van de besten van Nederland op het moment, toch? Maar dat in oranje of Ja, dat net? is elftal, hè? Ja, toch? Ja. Dat zei je de voorzitter van de fanclub. Sorry. Ja. Rolf heeft je laatst verkondigen dat Van Overheem mij het Nederlands overtal. Ja, ik robbel hier dat Henk Veerman mij met dat Nederlands elftal. Maar dat is meer aan vraag. Ja. Dat hoeft ze nog even. Dankjewel daarvoor. Ziet je, wat is dit seizoen onnota die mooiste moment bij Heerenveen? Oh, jongen, en mijn mooiste moment. Ja, wist je, wij beleven Heerenveen met z'n allen. We hebben een mooie skybox en ben met z'n allen. En eigenlijk de mooiste momenten is dat wij dat maar ook. We hebben op het moment een hele protte mooie momenten. Met scoren, laatste minuut, dat soort dingen. En dan het maakt ook wel de vieren. Met name met mijn band en met mijn familie en met mijn vrienden. En dat vind ik eigenlijk het mooiste. We hebben echt plezier. Wij denken dat we iedereen aankennen. Als we het stadion inrennen, dan denken we in ieder geval dat we winnen kennen. Nou ja, dat is ontierlijn. Ja, dus we hebben er al een protte zin in. Dus ik denk dat het hele entourage eromheen, ik denk dat dat het mooiste is wat we op dit moment wel mee zien. Ja, de Kroeps 2 keer, één keer in de 2 weken maar niet bij. Dat is bij doelpunt van Heerenveen. We proberen dat vaker te doen, maar het maakt ook wandelen. Het juichen voor of de spontaniteit van de band, dat ze blij binnen voor Heerenveen. En misschien doen ze dat wel voor een heid, of weet ik niet. Maar gewoon het maakt van het beleven is wel echt heel leuk. Ja. Hoe komt het nou aan? Want Wolkom, we hadden Kijk de Hoorn, houdt dus op als haatsponsor. Wie is daarvoor mijn GroenLeven en haatsponsor. Ja. Wat wordt Denij, die rol bij Heerenveen? Oh, nee, maar ik ken het echt een rol. Dat wordt een beetje grut. Maar wij hebben gewoon... GroenLeven is mij dan kon die haatsponsor worden. Ja, nou ja, maar wij hebben gewoon een skybox en daar ben we al jaren. Ik vond me al 20 hier heb ik die en die vullen wel hier. En ik heb best wel wat gesprekken met Heerenveen, maar op een manier, als ik ze me helpen kan, dan wil ik dat graag doen. En dat is net... dat het helemaal geen titel of zo. Dus, en als zij iets nodig binnen, ja, dan... Dat ik de vraag straks in, ken ik wat voor ze betekenen? Ja, als ik wat voor ze betekenen, dan doe ik dat graag. En, maar wat betekent wel? Ja, nee, maar dat kan alles wezen. We hebben natuurlijk het stadion dossier ben ze mee bezig. Of we zijn met de trainingscomplexen ben ze mee bezig. Nou ja, dat kan van alles wezen. Dat kan ziekje naar een sponsor wezen. Dat kan meestal aanbrengen wezen. Dat kan eigenlijk van alles wezen. Maar dat doet nota nog net, maar daar is het wel voor nee, maar dat doen we nou ik. Dus maar we hebben daar goede gesprekken wel over. Maar dat is net iets wat een titel heeft. Dat is meer informeel, zeg maar. Maar zo, Heerenveen beleeft op dit tijd wel een commerciële groei. Het stijgt wel wat. Je hebt hier zien ze 1200 sponsoren. Nou bent er, even gauw, 56 geluk of 6. Het is wel wat klommen, het had op jou rond zitten, dus dat gaat goed. Maar er is natuurlijk wel een probleem. Want concurrenten hebben echte yields. Zullen de bielen komen? Ja, nou komt de bielen. Dus NEC had Boekhoorn. Utrecht had Van Seumeren. Ze binnen al Cambuur had Pieter Kooi. Cambuur had Pieter Kooi. Nou komt de vraag. Ja. Horst op als hoofdsponsor. Maar maakt er net even een peer Boekhoorn achter die Ariaans Boekhoorn-Ariaanse tafereel gebeuren bij Heerenveen. Maar ik weet net dat Heerenveen bij Boekhoorn ze tafereel holpen is. Ik geloof net, ik geloof dat
ze hebben Heerenveen een volle betere koers in schakelen hebben. Dus je moet gewoon stabiel groeien. Eigenlijk, Riemer, toen ik de eerste hier mijn seizoenkaart kreeg, toen werden we 1 naar laatst in de eerste divisie. En toen zei Riemer, dan gaan we dat beter dan zonder schuld normaal. En dan willen we maar laatst. En dat is dan wat het is. En dan begin je van daar te bouwen. En ik denk dat Heerenveen dat eigenlijk nou ik weer dienen heb. Dat hebben ze goed dienen. En ze zijn nou weer aan het bouwen zonder. En dus dat is een gezonde situatie. Want je Boekhoorn die dekt gewoon de te kwad naar. Ik denk die, dat ging die wel- loopt de beurs. Nou, ik denk Van Zeumeren, hij is een beetje hetzelfde. Maar Pieter Kooi, even los van de lening zo'n club, die keert het certificaten. Dat yield komt ten goede onder de club. Zodat ik iets voor die was. Ja, maar voor zover ik weet, het Heerenveen in een aandeel. En dan is Heerenveen net te keep. En is ik net te verkepen. En ik denk dat ze... ken ik net. Nee, ik denk dat ze... Jereveen Soeder, ik verkiezen kennen om yield op te hellen. Ik denk dat ze het zij heel goed doen. Ik denk dat zij dat op het moment goed op rit hebben. Ik zou daar net te vol in rieren, zeg maar. Dus, ja, wie is er met een lening? Nou, jongen, dat is iets, maar dat is ik weer iets wat waarom wordt. Dus dat is, en misschien jouw de man het wel omdat het denkt dat het net waarom krijgt. Maar ik heb in de podcast van Lauwe de Kranten zitten samen met Pieter Kooi. En toen, maar eigenlijk ben wij eigenlijk net de meesten. Eigenlijk is bijvoorbeeld een Biense Dijkstra, een Dijkse Draaistad, dat ben eigenlijk de meesten die gewoon al hier en daar tegen dik en dun geld heen brengen. En doen ze dat dan omdat hun naam erop stiert, omdat dat liefde voor de club is. Van mij. Ja, ik denk dat mensen dat voor liefde voor de club doet. Ja. En eigenlijk ben dat ik de meesten die de dik en dun zitten. Nou, ik ben er even een paar die staan op en die ben ik weer. En dan krijg je dan ik nog een podium. Maar het Unive van. Wij mochten dus gewoon van Unive opvullen. Nou ja, 15 jaar lang. Ik denk dat die man de 30 miljoen in gebracht hebben. Maar ja, dat is natuurlijk een oorhorde. Dus, maar jij vindt zeker bijvoorbeeld nog 10 miljoen euro voor het nieuwe sportcomplex. Had ik wel eens maar die honger van Benello, zo mooi wezen. Ja. Nou, is daar nou wat in budgetten? Ja, misschien wel, jongen. Als ze in Noorden benen, dan jaren we dat vanzelf. Maar, had je nog nooit jet dan? Ja, dat was het gesprek. Maar op het moment ging dat van me heel goed. Maar Jereveen het een operationeel te kwaad. Dus het is net zo dat er een grof yield op de plank leidt om zo'n trainingscomplex te bouwen. Dus ja, daar kan misschien wel een vraag komen. Ja, dat zo kennen. Als ze dat vinden, dan doen ze dat. Ik denk dat ze de kanalen wel goed hebben. Maar ik denk dat ze dat net Noorden binnen. Wij hebben op dit moment... misschien wel zijn er songspelers die 4 miljoen euro binnen. Nou, als we er nou weer 1 verkeepje of 2 verkeepje en we halen er 4 goeie voor op. Ik denk dat ze op de goede guy zijn. En ik heb heel groot vertrouwen in Johan Hansma. Die heeft dat natuurlijk bij NEC bewezen. Die heeft dat vaker bewezen bij Almere. Jongen, die giet dat beheer vind ik gewoon aan. Dus ik denk dat zij de boekhoorns net Noorden winnen van deze week. Je hebt het bezocht, Roelof. Ja, maar jongen. En ik heb Frans van Seuwen, die ken ik goed. En Frans het altijd ziet, ze maakt niet dezelfde fout als ik gemaakt heb. Nee, maar ik bedoel, ik wil je net suggereren als je gewoon even de helft van die vermogen naar je even inklappen maakt. Dan wordt die vrouw denk ik heel erg leuk. Maar dat wie bij Frans ik net zei, hè? Nee. Frans een beetje meer. Maar waarom zo van Zeumeren dat fout vinden? Nou, Die is een heel soort yield kwijt. Ja, maar omdat hij gewoon op een gegeven moment ergens instapt is en ik net meer de veromkens is. Maar daarom, en dat ik me alle liefde doet, hè, want deze man is echt Utrecht, het zit in zijn hart. Hè, dus maar Jereveen zit in die hart. Als ze 3-3 seizoenkaart maar zitten. het mooie eraan is dat ze het bij Heerenveen beter op rit hebben. Hè. Dus we hebben het 4e stadion van Nederland, we hebben vol zitten. Er is sfeer in het stadion, er zijn mensen die zijn tevreden. We hebben kapitaal op het veld. Dus alle boekhoorns zijn wel helemaal het nodig. We hebben vroeger altijd zijn van de Friesen, deze club is van ons. We hebben geen Arabieren en geen Russen en geen Zietse bouwers, die zijn wel in het nodig. We zijn gewoon een... Maar het is natuurlijk niet alle jaren dat je alle jaren een joek op het veld staan haast, zeg maar. Want dan zou het inderdaad, ja, we gaan nou spelers die kosten soort joop, maar... Jereveen het eigenlijk elke jaar minimaal wel in een parel die ze van miljoen verkeerd. Maar het is natuurlijk een riskant verdienmodel. Zeker, maar als het met 2 miljoen te kwaad is, dan is het risico toeschijn. Ik denk, ziet ze die vrouw, is Grutsk op die antwoord. Ja, jongen, ik denk dat het geen domme ding zijn. Toch? Nee, echt netjes. Maar we zijn er nog net, hè? Ho. Tot op heen gaat het prima. Ja, we hebben nog even. Feit is vol... Wat dat betreft vind ik dat Roelof hier nog voor zit op dit moment. Dus Oh ja? Hoe dan? Ja, nou, met het domme ding. Nou, laten we Roelof dan even wat inhoudelijks vegen. Want wist al meer hoe de opvolger eventueel van Wolkom als haatsponsor bij jou Nee, in die zin dat ik wel begreep mij dat er nog mogelijk nog 2 kandidaten binnen. Ik jij dan de naam, maar dat ben ik in de geruchten schreef. Vitanolie en Move People, die staan ik al op het shirt. Is dat die naam, Mick? Hij begint een beetje te laten. Nee, jongen, want ik heb de naam, dus de naam Mick, ja. Maar ik weet het net. Ik ken Vitanolie een beetje, maar
Ik weet het net. Nou, zo, en dat bedrag wat de man onder leiding van Sietse Bouwenjoegen wie €800.000. Schijntje. Het gemiddelde in de Eredivisie 1,4. Dus dat maakt omheeg. Hè. En FC Grains pakt ik tussen 1,2 en 1,4. Bij afhankelijk van het seizoen. Utrecht, Twente zit er ook boven het miljoen. Nee, Twente dan weer net. Die zit maar op 4 ton zelfs. Dat is heel bijzonder. Maar die hebben wel weer de grootste horeca-omzet van Nederland. Dat willen ze zo. En uiteindelijk is het verschil tussen 8 ton en 1,2 is ik maar 4 ton. En dat is ik het salaris van 1 of 2 goede spelers. Hè. Dus daar vallen mij er ik net op heen, jongen, het sponsorschap. Maar het is wel lekker als je van de komende 2-3 dat die in dat geval op de begrotingssteen hebben. Ik heb een bellen met Orange Gas trouwens. Dat is wel een bijzonder iets. Want Jou het bedrijf? je Veensbedrijf eigenlijk. Ja, Heerenveen ja de directeur ben het wel niet jou, het Marcel Borger. Die haak sputsen en die wie een sponsor, haatsponsor ik van FC Grains. Maar die houden nou helemaal op bij FC Grains. En dat had dan weer te krijgen, maar het feit dat zij hebben Orange Gas is bio brandstof. En een van de sponsors van FC Grains is Tink. En Tink is geen bio brandstof. En die hebben een eigen tankstation openen. FC Groningen tankstation. Ja, toen zijn ze bij Orange Gas. Wat is dit nou weer? Hallo, wij zijn voor de biobrandstof. Hier lang je hem sponsor was. Hadden ontzettend veel yield in klapt. Ze zijn trouwens sponsor bij Cambuur en Heerenveen. En nou zitten ze me niet in mijn eigen tankstation beginnen, maar niet brio-brandstof. Zien in ieder geval in hoe lezen kan. Nou ja, dus die ben wel redelijk pissig. Die houden er bij op. En sterker nog, ik denk dat Grains zelfs geluk hebben, Matt. Want net volgens mij, ik zou een claim van 2-3 miljoen lezen in. Want het is natuurlijk een beetje naaierij, om het maar een beetje Maar plat is te Orange Gas een serieuze kandidaat om Heerenveen? Nee, die kunnen we vaststrepen. Die streep Die hebben wel een boxer, zei in Heerenveen, dat wel. Maar geen hoofdsponsor. Nee. Ziet ze, daar was Heerenveen helpen, als ik verteld. Litten we daar dan nou de kans Jan om Heerenveen te helpen? Want je doof is natuurlijk als geen oor wat een haatsponsor erom had om op het shirt van Heerenveen te staan. Ja. Kirstone het even een oproep dan. Daar is de camera. Om potentiële haatsponsoren om ze warm te maken voor dat haatsponsorskip van Ja, Heerenveen. jongen, maar dan ging ik op de stoel van Martin zitten, maar ik net waar. Maar de koopman komt Nee, maar was heel... ervaringsdeskundige. ja, jongen, ik zou dat direct waar, jongen. Want je krijgt er safvolle meer exposure van. En het is Heerenveen is natuurlijk vanuit de historie is dat een club die, wat Cambuur graag wezen wil, warm. Hè, jij al je bij me kwam zeg maar, hoe noem je dat? Meisje en als jouw Heerenveen heeft een hele goede status en als je dus hoofdsponsor van Heerenveen bent, dan ben je een serieus bedrijf. En dat zou het was jongen, hè, ik denk dat dat goed is. Dus ik zou iedereen, en dat is met name Pak de camera, daar zit er. Ja. vanuit mijn GroenLeven verleden, zou ik zeggen van iedereen die groeien wil, die een goed product heeft. En jongen, zet die naam op bij Heerenveen. En jongen, het schip me heel komt binnen. je maakt ik ook allemaal hier, man. Ziet ze zo trouwens, Heerenveen is wat Cambuur wezen wil. Ja, dat jij Ik viel een titel van een artikel aankomen. Hoe bedoelt dat eigenlijk? Nou ja, als het Graaf zei, wij willen gewoon heel en welkom. Hè? Ik denk dat Heerenveen dat al is. Ik Saffel Jelien, die was een sponsor bij mij, of een leverancier van mij, die was een heel leven al Ajax, betaalde een vermogen in. Ja. En dat die in de tiert nog maar foppen, we snijden heel lang. Maar dan na de gaan we naar het restaurant, dan komt foppen naar mij daar. Hij zei, jongen, ik ben al 20 jaar sponsor bij Ajax en nooit spelers jongen. Dus dat, en de kerst de meesten erin heen sturen zonder dat ze zelf best. Hè? Dan worden ze ontvangen, ze worden wezenwijs aan het aanmelden. Dus dat hele, dat familiaire, dat hebben ze natuurlijk heel goed voor me kwam. Ja. En dat is wel iets, nou ja, hè, wat je wel graag wil. En zeker, maar daarom, dat heb ik altijd zijn in Heerenveen. Je moet natuurlijk wel dat stadion, hè, het stadion zonder de supporters, sterker stonden de uitsupporters, is natuurlijk net leuk. Hè? Dus die Nieuw Noord is natuurlijk misschien wat allerbelangrijkste voor het stadion. Ik voor u als sponsors, want die bepalen de sfeer op het eind. Ik ken trouwens van section 100 naar 2800 steenplakken. Ja. Dat blauwe wand krijgen ze. Ja, dat was fantastisch. Het is wel een grote lofzang. Ja, joh, maar dat heb ik nog eenmaal. Dat is wat het is. 38 jaar supporter en dan hij dat. Ja, joh, dat is... De man die de ziektocht voor de club doet natuurlijk naar de Nijhaat-sponsor is Ferry de Haan. Er komt nou een heel min brechtje. Want laten we toch hopen dat dat net een meerke, een sprookje wordt. Nee. Mooi. Ferry, we winnen wel daar. we winnen wel daar. Dit is Ferry's Fairytale. Dit is Ferry's Fairytale. Er was eens een jonge jongen met een droom, die net iets groter was dan hij kon bijbenen. Hij wilde voetballer worden. Maar terwijl de bal vaak iets anders deed dan hij wilde, was er één ding dat wel altijd recht op zijn doel afging. Het vuur in zijn ogen. Dat vuur leidde pas echt op toen zijn paken hem voor het eerst meenam naar het Abel Enstra stadion.
Vanaf dat moment was het gebeurd. De magie van het blauw-witte shirt met de pompenbladen had hem gevangen. Zijn vader probeerde hem nog van gedachten te veranderen. 30 kilometer noordelijker rijden voor een potje voetbal? Hem niet gezien. De liefde liet zich niet tegenhouden. Week na week stond de jonge jongen op Nieuw-Noord. Trommelend, alsof zijn leven ervan afhing. Zijn handen vol blaren, zijn hart vol trots. Hij reisde de club achterna, tot diep in Europa. En in Parma, ja, daar gedroeg hij zich even iets minder netjes dan het keurige imago van onze club misschien toestond. Arme Fontijn, maar ach, een supportershart slaat soms een beetje wild. Later ontdekte hij dat je een club ook kon dienen met een plopkap in plaats van een seizoenkaart. Hij werd de man die altijd net even die ene quote zocht. De journalist die spelers voorzichtig deed zuchten en prikkelend deed antwoorden. Geliefd door sommigen, gevreesd door anderen, maar altijd met dezelfde passie als toen hij nog op Nieuw-Noord stond. Kijk maar eens goed. Zijn wilde haren zijn al lang verdwenen, maar zijn liefde voor SC Heerenveen geen spat veranderd. Wie deze man is? Tja, dat mag jij raden. Wat een fantastisch verhaal. Wat mooi. Maar we zeggen, kijk, je ziet het was een speler aan. Ja. Ik zei, Wat is dus ik geen moet speler? zeggen, ben je hem zeker dat dit een speler is? Nee, dit gaat om mij inderdaad. Ja. Ja. Het jongen dat ik me een beetje voort, daar staan we dat zeggen de meesten dus net, want die wat er niet staat, maar daar staan je haast maar erin in een mooi ziet er toch uitje. Doe verder, ik moet maar praten. Als je, voor de duidelijkheid, Arjen het is een rubriek opname. Ja. Arjen het vakantie, die zei je maar, ja, de kist wel in van Ferry of Wereld van de Belt. Dus ik zit, kijk, mij uw regisseur in en ik shut dat. En we weten beide net hoe waar het gaat. Dus we shut dit. En Sjors, de regisseur, die zei, dit kon Roelof volgens mij. Gerrit, ik zei, ja, dit is Roelof. Wie is droeg in Parma, daar zit ik zo. Maar wacht Ja. even, Ja. voor mij wie het mijn quiz. Als ik nou, de eerste rier, ben ik dan de topscorer? Dan, Ik denk Roelof. ja, 100 punten. Maar ik wil het Parma-verhaal, Jere. Ja, daar zit ik zo'n filmpje op YouTube. Daar haak ik aan een heel lelijke reet jas komen. Ja, dit hebben we 20 jaar, nee, ik denk wat langer. En dat was een verschrikkelijke wedstrijd in Vlaanderen volgens mij. Maar we zien gewoon, we in de hele media al in de stad zitten. En dat is juist gewoon een mij, maar nog een paar vrienden. Gewoon de hele wedstrijd, gewoon, maar dat echt dat veeltuig gewoon domsjong en van. Ja, dus ik denk dat hij daarop doelt. Ik kan me nooit bedroegen trouwens. Kist voor meer info, Ferry altijd even vragen hoe hij hierbij kwam. Ja. Als we naar Cambuur sjuggen, die presenteerden voor het weekend een nieuwe assistent-trainer, Dennis Reus, komt toe van Castellon. We werken daar geer met Johan Plat, een nieuwe haattrainer. Roelof, door hast er even wat in ombellen. Ja. Wat kunnen we verwachten van die Dennis Reus? Nou ja, hij had geen licentie om op de bank te zitten. Dus hij zal vooral plak nemen op de tribune. Maar goed, dat is ik wel hip, modern, tactisch. Misschien ik wel sterk, omdat ze in het Wurg waren. Omdat ze zeggen van bovenhak is meer Sjen dan Jonken, in dit geval Johan Plat op de bank. Dus hij zal vooral plak nemen op de tribune, maar dat willen ze dus ik. Hij had een vriend in de jeugd van FC Volendam, is Margong inderdaad naar Castellon en neemt dus nou plak bij Cambuur op de tribune. Ik ga er even in ombellen van, ja, want hoe komt het nou? Nou, Lars Lamboy wilde via de neer hoe sissen. Nee, dus hoe komt het nou? Want er liggen precies. nogal wat assistenten vecht. Ja. Rick Rijnsma in trog. Edwin de Graaf in trog. Henk de Jong komt erbij. En dus Dennis Reus. Ja, dus de vraag is inderdaad een beetje hoe dat komt. Nou, daar kan hij als Lars Lamboy zijnde nou een keer een antwoord op Jan. Ik heb alle partijen wel even informeerd. En mijn conclusie is wel dat ik denk dat ze erop gokken dat Edwin de Graaf uiteindelijk markeert, maar Alfred Schreuder naar een nieuwe club en dat soort Anderlecht dan bijvoorbeeld wijzen. Als dat net gebeurt, dan ben ik wel heel benieuwd wat er dan gebeurt, want Edwin de Graaf had nog een contract en Rick Rijnsma had ik nog een contract. En Rick Rijnsma gaat voor de pro-licentie, dus coach betaalvoetbal, maar zoals het vroeger heette. Die zul ik 2 dagen in de week stage in bij Cambuur. Dat was wel lekker natuurlijk voor hun, want dan hoe ze hem in die zin net betalen, hoe kost dat wel een hele FTA of zo. Nog vertellen Cambuur die opleiding wol. Dus, Ja, nou ja, dat zou bij short term in bol inderdaad. Maar goed, dan haast wel een soort in de technische staf. Maar misschien bleef het ik wel saai. Ja, dat ken ik natuurlijk niet. Liek het mij eerlijk zo net. Wat denk ik zo, Willem? Want nou al een seizoen hier Cambuur met Boufara en Kieftenbelt. Soms ook 2 man bovenin. Maar ja, die rond een soort van stage extra.
Is dit in die zin een soort van natuurlijk verloop? Dat er komt weer naaien van die stagiairs? Of bleven die? Hoe zit dat? Nou, toen er een nieuwe trainer ongesteld was, toen begon ik zelf natuurlijk wel te denken, die neemt gewoon wel altijd de staf mee. En dit weer een heel nuver aspect, want in principe de staf is al niet ruchten en er komt een nieuwe trainer. En toen dacht ik wel, ik weet het net, want ik vreeg me ook hoe die rol van Henk de Jong. Dan werd zo'n, hij werd de assistent, maar hij had al zijn dat er eigenlijk net een jonk een plat zitten wil en dat er echt iets Maar verder plat wil een bol erbij. Plat wil hem er wel heel graag bij hebben. Maar ja, dat is ook logisch, want een boegbeeld is je net, nou het is clear en ik wil daar er net bij gaan, want dan steen je voet aan de ook zo trainen wel efter. Dus PR-technisch wil je Henk de Jong erbij hebben. En Henk zei het zelf al, ja, ik wil net jonker hem zitten, dus ik ging iets meer op zijden. En ik krijg heel niet meer het idee dat ik denk van die dugout wordt wel heel lang nevens Henk. Want hij gaat heel niet meer op zijden. En ik vreeg me af of er überhaupt nog plak nemen Michel in de dugout. En ik denk dat hij toch echt meer een mandje wat achter de schermen inderdaad, wat ik graag wil. Dus wat helpen bij overal handen- en spandiensten. En ik denk dat Dennis Reus inderdaad assistent wordt. En dat Edwin de Graaf, wat de rol of de zich schetst. Dat denk ik toch ik wel heel dreig wordt om hem te rodden. Ik denk dat ze er nog niet aan nemen moeten, want als de fjouwer is, dan wist ik niet die fjouwer manager moet. Dan moet een coach van de coaches komen. Dat is een goed idee. En dan zit zagrijn bij Edwin de Graaf, want het verhaal gaat dat hij beloofd is dat hij Johan Plat oornemen zou. Althans, dat is de kant van het... Henk de Jong oornemen zou. De rol van Henk de Jong oornemen zou. Dus ja, dat is natuurlijk... Lasman Boyle kent dat, maar als dat zo is, dan is hij daar natuurlijk wel zagrijnig hoor. En dan mag je dat ook weer managen. Ja, plus het verhaal was dat jij verteld had over Kamp Schreuder, Kamp Plat. Ja. Dat speelt het natuurlijk ook nog. Maar de Graaf die het in die zin meer mij de familie Schreuder had als mij Plat. Ja, klopt. Ja, maar wat op mij uitlezen zit ik me te vreemd. Het is een lang verhaal. Het is een lang verhaal. Ja, we halen je verste shorts. Dus die maar als het dan just, dan heeft dus eigenlijk de beloofde zoon, dat wie de Edwin de Cruijff, die man die kwam voor als opvolger. Edwin de Graaf. Edwin de Graaf, sorry. Dan heeft Rick Rijnsman, dat is van een hele goeie. Ja, en dan heeft Henk de Jong op de bank. En dan helst die eigen man. Ja, dan heeft wel wat de managing van mij. Nou ja, als zo'n Reus op de tribuneplak neemt, nou ja, dat, wat ik zei, dat gebeurt nou ook met Maar die komt uit zijn eigen. Ja. Eigen koken, die willen wat dichtbij hem hebben. Ja, dat is vaak het geval. Hè, dat de trainer dan een vertrouwenspersoon meeneemt. Ja. Kijk, nog even een beetje Roen informeert over orenzaken. Ik weet dat Bert Hollander in de Rier van Commissarissen zit, maar dat de termijn haast aanrent. De bedoeling is dat Gerard van der Belt dat oorneemt in de Rier van Commissarissen. Die is nou adviseur. En daarnaast heb ik begrepen dat ze op ziek binnen naar de algemeen directeur natuurlijk als opvolger van Atte Graaf. Dat ik nog wel even dworriken. Dat het misschien wel oer de simmer in het tilt wordt. Dat is lastig. Ik weet wel dat ze Jorrit Peters al benaderen hebben. Daarvoor dat ze al peteren bij gewoon hebben. Die is nou bij Roda. Maar dat wordt hem net. Omdat hij net verhuisje wil. Dus ik heb hem dan in dat geval een streep te zetten. Ja, Atte Graaf. Er is natuurlijk ook Oskier van naam. Alvier, algemeen directeur West. Maar die bloot het wel gewoon dwan, toch? Want er een opvolger is. Ja, die bloot inderdaad. Die wil de opvolger in. Zo simpel is het. Dus dat die kleest hij dan zal hij het wel. Maar hij had wel een Aski han. En dat wie hetzelfde als met Henk de Jong. Want we hadden al eerder over Henk de Jong. Maar ik had de Graaf kreeg het Aski wat er misschien wel verzinnen. Hij ran ik naar de middenstip en daar kon elke niet en ik applaudisseren. Maar het was zijn, ik wil dat mijn opvolger goed inwerken wordt. Dus ik denk net dat de opvolger binnenkomt dat hij dan voetendaags daardoor ik dicht door dat uit de Graaf erachterom rent. Nee, sterker nog, ik denk in principe is het wel de bedoeling dat hij bloot. Alleen dat het valt of zit al maar degene die aans erbij komt. Dus dan is de kans vrij groot dat hij commercieel directeur, manager of jouw te namen wordt iets in die rol. En dat de algemeen directeur zijn functie aan oerneemt. Maar daar maakt hij goed mee kennen. Dus daar hing het voor hem al nog een beetje van. Hij wil wat meer in de luwte. We hebben vanzelfs weer vragen uit het publiek wij kregen. De eerste is van Arjen de B. Van mensen die het vakantie hebben, is de huldiging van Cambuur te volgen bij Omroep Friesland. Wist je dat, Willem? Ja! Zo Arjen, dat ik op vakantie dan echt voorzitting in. Dat 100%. Vind ik wel lauw. Ja, en is dit echt de vraag die erin stuurt had? Of is dit een aanzien in? Tuurlijk. Oh, schitterend. Nou, dat vind ik mooi. Dat Arjen Sabelutsen is, hè? Dat verwacht je net. Ik denk Arjen is voort en jij is niks meer van. Maar wat is het antwoord? Is het volgende? Het antwoord is vanzelfs ja. Want wij sturen de huldiging live uit op Omroep Friesland. Dus zowel op televisie als op radio. Dus de verslagjouwers op paard natuurlijk. Ik moet denk ik natuurlijk lezen waar dat dan weer krijg binnen. En wij zullen de huldiging live uitsturen. Dus die kan je volgen. Om 4 begint er. Hartstikke mooi. Dan is dat duidelijk. Kunnen mensen echt op het vakantieadres daarop inschakelen. De vraag van Elger. Sietse, waar is die favoriete speler bij Heerenveen en waarom? Ik heb best wel een protte favoriet. Ik vind kiezen.
Maar als persoon denk ik dat het Luc Brouwers is, want daar hebben we een plezier mee. Maar als voetbal, ik denk dat Trensko wel een hele stilistische voetballer is. Daar word ik wel blij van. Vraag van Mient. Had het ook wel een beetje hoe Cambuur had Pieter Kooi, die het voor een paar miljoen aan certificaten kocht had en daarmee de club stiepet. Soesto zoiets, ik bij Heerenveen dwan wel eens iets. Nee, op dit moment is het net zo, want het speelt het helemaal net volgens mij. En van mij is de structuur bij Heerenveen heel anders. Dus, Ja, niet aan de orde. Niet aan de orde. Nee. Dan nog een vraag voor Roelof. Wat is die favoriete wedstrijd om te verslaan? In wat voor stadion? Of welk stadion? Ja. Kuipdag gewoon. Ja, de Kuip, ja. Dat is wel het mooiste plakje. Zoals in eind december doe je daar bij nacht. Hè, want de Kuip bij nacht met donker wijze, dat is wel echt 4 mooier. Ja, dat is wel magisch. Ja, de Kuip. Ik hier een antwoord verwachten. Van waar Ja, deze gewoon vraag? Appeletse stadion bedoel Ik hier het Krasstadion verwachten. Best ook komende snij net aan mij. dat is, je ziet jongen, dat is een ergernis, jong. Ja? Gisteren kennen? Ja, zeker. Ik ben uitgenodigd door Henk Veerman. Oh ja, tuurlijk. Ja, Ja, Henkie. dan staat zijn mem, die stiet de kaart nu. Ja. Dus dat is fantastisch. Ik vind dat een hele leuke sfeer. Joey zit daar Nee, achterin. maar Volendam is leuk. Ja. Alleen op de perstribune, die zit achter de cornervlag. Oké. Dus als ik op de minste perstribune van Nederland, zelfs Rijnsburgse boys en Hakema's boys had beter voor elkaar. En dan zit ik dus bij de cornervlag en als ik dan naar links jog ik de linker cornervlag net. Dus als daar een cornernaam van Overheem, dan weet ik net dat het van Overheem is. Nee, het is echt een drama. Ja. Heeft de zin niet in? Nee, ik heb helemaal geen zin in. Waar komt er wel naast mee zitten? Kent er Ja. gek of mij dat net? Zullen we dat... Ja. Best is dan? Roelof had ook eens te Nou, goed ik- met Henk Veerman. Dus Ja, misschien misschien kist er wel zit ik kaartjes ook. krijgen. Ik kies je met ik. Ja. Waarom vertel ik dit eigenlijk? Ja. Het gaat door de mem van Henk Veerman, jongens. Dit maakt het dat het tijd is voor het laatste onderdeel van de show. En dat binnen natuurlijk de overdenkingen, de oertinkings. Wij matten kiezen en we komen er net op waarom. En de eerste is voor Willem. Netten of schermen? Ja, dan schermen. Ja, Ja, spieder in wel. Ja, lauwe netten, maar het werkt dus net. Het werkt Roelof, net. op zijn eind een beetje met gezin naar de Wemboulevard of toch liever verslag van in het Krasstadion? Oeh. Ja, in dit geval Boomboulevard. Ja, Elke oorstadion. ja, nee, ik wil wel die wedstrijd had ik zin in, maar nee. Duidelijk. Dat besluit ziet ze. Zou ik nog in dit, ja. Daar kom hier, de Frieske derby in het Kooistadion. Zit nou dan liever veilig bij Pieter Kooi in de skybox of dochs in het uitvak? Ja, nee, maar ik ging net naar het ik ging net naar het Koorstadion. Dus dat zie ik vanuit de televisie. Waarom je er net heen? Ja, dat moet ik bij heel veel mensen uitlezen, maar wij hebben daar ooit uit de familie is dat zou ontstaan. Dus hij ik het vertellen mij dan heel kwaad. Hè? Ja. Er is ooit mijn huid in Thailand en met ooit hier een verhaal moest ik doen voor de ABN AMRO en dat wie voor de wedstrijd Ajax Cambuur en dan ben je met de Green Huis en dus hij bellen wie s'nachts 4 uur in Thailand. Waar komt wij? Ja, ik zei van het voetbal in. Hij zei wat voor voetbal in? Ik zei Ajax Cambuur. Ajax Cambuur in de arena. Ik zei ja, in de arena. Ik zei hij zei die zus zei dat is naar Cambuur geweest. Oh, wel trustend zei er. Dus zat de regelaar dat erop en hij is 4 of 6 in vertraken. Dus ik ben bang dat ik daar zitten ga en dat het mijn steen gewoon gaat. Dus ik dat doen we net. Hè. Nee. Dus ik zit de wedstrijd van Cambuur Heerenveen gewoon keurig op de televisie. En Pieter is meer dan welkom bij mij in de skybox de wedstrijd van Heerenveen Cambuur. Ja, dit maar we toch oortje te regelen. Denk je maar, Maar is het dan principieel als Ja, dat ik ken wordt, dat of met is het uw veiligheidsreden? Nee, zeker niet. principieel, Nee, ja. principieel. Ik Nee. ben het jullie oud. Ik ken het net met mijn huid te lezen. Dus wat dat betreft dan, dus dit stukje is wat dat Om betreft. zijn huid te eren gaat er net naar het Ja. Kooistadion. Ik vind Ja, dat- maar Ja. wist je, dat is nu helemaal zo. Mensen vinden dat Nee, vreemd. denk ik niet, dus- En ik heb een heleboel meesten van Cambuur die ik goed ken. Alleen Henk de Jong had mij daar wel 4 keer voor uitnodigen. Dus alleen als ik Henk jongen, deze wedstrijd slagen in mijn oor. Wat is hij beloofd hast? Nou, ik weet dat ik denk dat hij dat belangrijk vindt. En het is natuurlijk onzin. Het is, dus weet ik dat Dat is veel. Ja, dat ja, is dat is wel mooi. Ik heb er net tussen zitten. Ik Ik krijg hier de trouwens kopje wel een op. scoopje trouwens. Want ik dacht dat... Nou, op de valreep nog. Ik dacht dat Zo. dat Cambuur, dat in gesprek weer met de oude directeur van Heracles. Nico-Jan Hoogma? Maar denk je dat het wel echt zo is? Ja. Ja, ik denk dat dat wel zo is. Nou, werk voor de Cambuur We Watchers. zijn in Ja, beroep. nee, ja. Ja, Oeh, nooit prom bij. Het is, het is jij natuurlijk, wij hebben het ook wel melden. Ja. Ja, RTV Oost heeft het wel melden dat hij in beeld wezen zoer. Scoop is een rekbaar begrip in deze, hè? Dat is wel, ja. Maar Nee, maar Koers nog even neemt. hij zoer op het listje steen, of in ieder geval steen ha. Ik heb de kop van Arjen de Boer, want de overdenking, en we komen er niet op terug, is compleet misleren. Ja, Maar ik sorry. vond het wel een dusdanig Boeien. bijzonder Ja. mooi verhaal Oké. dat het de moeite waard weer. Ontzaf je deze aflevering van de Sportcast. Ziet ze hopelijk
hopelijk was het weer eens komen. Ja, ik vond het hartstikke leuk. Dus, en ik ben er redelijk doorheen gekomen. De vrouw tevreden? Ja, ik denk het wel. En misschien had Roelof me daar wat mee geholpen. Hè? Dus wat dat dank je wel. Ik zie wel een tikkie. Takom Wieke, dan meidje we het seizoen van Kian Visser nog mooier. Want ja, promoveer je maar Cambuur is leuk. Maar ons komen in de sportcast, dat we eigenlijk zien echte trium. En lang omlet komt hij uit. Hij zit dus om tafel, een dij naar de huldiging. Dus ik hoop dat hij komende snij rest de doet bij de drankjes. Takom Wieke. Hoi.